No one's man or Even kijken. Maar toen ik in de put zat, toen trok hij mij eruit. Toen ik in de put zat, toen trok hij mij eruit. Toen ik in de put zat, toen trok hij mij eruit. En zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Ik ben zo blij dat Jezus redde mij. Ik ben zo blij dat Jezus redde mij. Ik ben zo blij dat Jezus redde mij. Zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Toen ik in de put zat, toen trok hij eruit. Toen ik in de put zat, toen trok hij eruit. Toen ik in de put zat, toen trok hij eruit. Zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Oh, zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Ik ben zo blij dat Jezus redde mij. Ik ben zo blij dat Jezus redde mij. Ik ben zo blij dat Jezus redde mij. Zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Ik ben zo blij, want ik weet dat het voor mij. Ik ben zo blij, want ik weet dat het voor mij. Ik ben zo blij, dat ik weet dat het voor mij. Want zing dan glorie, halleluja. Jezus, oh, want zing dan glorie, halleluja. Oh, zing dan glorie, halleluja. Jezus redde mij. Oh, zing dan glorie, halleluja.
Let's go to worship. Yes, yes, yes. Dank u, Jezus. Amen. Oh, welkom. Elke geest van waar overal. Maak onszelf aan de weg. Oh, welkom. Elke geest van waar overal. Maak onszelf aan de weg. Wees welkom. Oh, Jehovah,
Yahweh, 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 Yahweh. I will not forget you all my days.
Dank u Jezus, dank u Vader. Dank u Heer, dank u Vader Heer voor dit moment. Dank u o mijn God. Dank u o mijn God Heer dat u bent in ons midden Heer. Dank u Heer dat wanneer u geprezen en aanbeden wordt Heer, dan wordt u ontroerd Heer. Heer, dan wilt u in ons midden zijn Heer. En ik dank u o God Heer voor de rust die er mag zijn in de gemeente. Heer, dat we de aanwezigheid van de Heilige Geest mogen ervaren. Dank u Jezus Heer. Dank u voor ieder Heer die is gekomen. Aan ieder die is gekomen met een hongerig hart. Aan ieder die is gekomen met een open hart, Heer. Dank u, mijn God, Heer, ook voor de spreker, Heer, voor degene die de Bijbelstudie gaat verzorgen. Ik dank u, Heer, dat er ook daar rust en vrede mag zijn. Heer, ook in zijn gezin, Heer. Heer, ook in zijn financiën, Heer. In de naam van Jezus. Ik dank u, Heer, voor wat u aan het doen bent, Heer. Dank u dat u aan het shiften bent, Heer. U bent aan het shiften, o mijn God. Ik dank u, o mijn God, Heer, dat u de juiste mensen op de juiste plaatsen zet. Heer, ik dank u voor iedere gelovige die onderweg is naar deze Bijbelstudie. Ik dank u dat ze de plaats zullen vinden. Heer, dat ze de voorkant, de opening zullen vinden van dit gebouw waar ze moeten zijn. Dank u, o mijn God, voor ieder die is gekomen. Dank u, Jezus, voor uw woord, Heer. Dank u voor uw woord. Uw woord maakt vrij. Heer, uw woord inspireert. Heer, dat is het woord des levens. Dat is het woord des geloofs. Dat is het woord van profetie. Ik dank u daarvoor, mijn God, voor de overwinning, Heer. Dank u, o God, Heer, voor wat u, Heer, vandaag gaat doen, Heer. Dank u dat u uw volk aanraakt, Heer, stuk voor stuk, Heer. Dat u niemand voorbij gaat, Heer. Heer, dat er ieder op het antwoord van u zal ontvangen, Heer. Dat er ieder aangeraakt zal worden door de kracht van de Heilige Geest. In de naam van Jezus. In de naam, dat is boven alle namen. In de naam van Jezus. Dank u voor deze samenkomst, Heer. O, ik prijs u naam. Dank u voor het bloed van Jezus. Dank u voor het vuur van de Heilige Geest, Heer. Heer, dank u, Heer, dat we ook de ruimte hiernaast mogen plaatsen onder het bloed van Jezus. Dank u voor alle mensen die daar komen, Heer. Maar Heer, we plaatsen ze ook onder het bloed van Jezus. We bidden, oh God, Heer, dat deze gemeente, dat onze gemeente vooruit mag gaan. Heer, dat er een oplossing komt voor locatie, dat er een oplossing komt, Heer, voor ruimte. In de naam van Jezus, Heer, we bidden om mijn God, Heer, voor voorziening, Heer. We bidden, Heer, voor open deuren. We bidden voor een open venster. Heer, we bidden om mijn God voor gebedsverhoring, Heer, dat u ons wil antwoorden, oh mijn God, in dit uur, Heer. In de naam van Jezus, Heer. Heer, omdat wij voorspoedig mogen zijn. Heer, omdat we weer de dingen kunnen oppakken die opgepakt moeten worden, Heer. Dingen die aan hold zijn, Heer. Dat ze weer worden opgepakt. Ik dank u, Heer Jezus, voor ieder, Heer. Dank u voor ieder, Heer, die verbonden is aan deze bediening. Vader, dank u dat u zegen en genade bent rust. In Jezus' naam. Heer, breng herstel, Heer. Breng herstel, Heer. Heer, breng herstel, Heer. Mensen, Heer, die met elkaar zijn, mensen die met elkaar willen trouwen. Bid ik, Heer, zal gelukken, oh God, Heer. Heer, mensen, oh mijn God, die getrouwd zijn. Bid ik, Heer, voor standvastigheid. Bid ik, Heer, voor getrouwheid. Heer, bid ik voor goddelijke liefde. Bid ik voor rust. Heer, bid ik, Heer, voor balans, Heer, in de naam van Jezus. U bent goed en zit te prijzen. U bent goed en zit te prijzen. Dank u, oh God, voor de overwinning, Heer. Halleluja. Heer, we zijn niet bang. Heer, we zijn niet bevreesd, Heer. Heer, we kijken niet op naar dingen, Heer, die ons bang maken, Heer. Heer, maar we zijn standvastig, Heer. En we sidderen niet, Heer. We sidderen niet. We sidderen niet, Heer. Heer, u hebt gezegd, Heer, dat wij sterk en moedig moeten zijn, Heer. En ik dank u, Heer, dat u ons sterk en moedig maakt, Heer. Halleluja. Dank u voor uw woord, Heer. Dank u voor ieder die is gekomen. In de naam van Jezus, God. Heer, bedien uw volk, Heer. In Jezus' naam. Halleluja. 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 Amen. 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 Als u blij bent met de Heer, geef hem een goede applaus. Apprecieer de Heer. Halleluja. Apprecieer de Heer. Halleluja. Dat is goed. Dat is halleluja. God is goed. Amen. Halleluja. Neem uw plaats. God is goed. De mensen gaan zo naar achteren. Er zijn mooie zachte stoelen hiervoor. Weet je. Mensen vluchten zo naar achteren. Maar kom een beetje naar voren. Kom een beetje dichterbij. Weet je. Ja, kom om die warmte geven. Ja, kom.
Ja toch. Die boos voor mij gaan gewoon komen zitten. No. Kom eens op de seconde. Ja. Mooi. Kom. Amen. God is goed. Amen. Mooi. Wij wat hier. Nee, God is goed. Hoe gaat het met u mensen? Prima. Hallo? Prima. Alleen met zuster Anisha gaat het nog? Helemaal Oké. Ja, hè? Mensen, ik groet u in de wonderbare naam van Jezus. Amen. Amen. De naam die is gegeven boven alle naam. Geen enkele naam kan stand houden. Jouw naam is gegeven aan jou. Amen. Hoe heet je? Hoe heet je? Ik heet... Puntjes. Als die ik niet ervoor komt, dan heeft je naam geen waarde. Daarom zie je dat Nederlanders zelfs de waarde van een naam overboord gooien. Dag meneer, hoe heet u? Jan. Piet. Kom op. Toen Mozes vroeg aan de Heer, wie zal ik zeggen als ze mij vragen die mij gestuurd heeft? Hij zegt, Ik ben die ik ben. Dus die ik ben is zijn naam. En hij zegt, ik ben die ik ben. Wie ben je? Jan. Piet. Je hebt geen waarde. Maar als je zegt, ik ben Jan of ik heet Jan, dan is het iets anders. Als iemand zegt, ik heet Simson en ik ben Michel, zal dat goed zijn? Ja toch? Zet jouw naam, jouw voornaam en je familienaam. Wat ben je en hoe heet je? Mika. Een beetje moeilijk begonnen vandaag, hè? Ik heet Jan en ik ben... Een kind van de Allerhoogste. Nee. Je heet Nadisha Lentin. Wie ben je? Een kind van de Allerhoogste. Nee. Wie ben je? Ik ben... Ben ik Nadisha of ben ik Lentin? Moet je net denken. Wie was Jezus? De Zoon van God. Hoe heette hij? Yeshua. Zie je daar? Ik ben Michel. En ik heet Simson. Waarom? Maar je kan het ook anders zeggen. Ik heet Michel en ik ben Simson. Jezus Christus, Jezus de Christus, is de Messias in Jezus. Ik had het uitgedacht aan de lezer. Ik zeg het je. Maria heeft niet de zoon gebaard. Maria heeft het kindje Jezus gebaard. Ik ga het even een kleine geschiedenis geven. De tijd toen, dit is niet de Bijbelstudie, maar dit is gewoon even een reminder voor jou. In de Hof van Eden. Hoeveel mensen waren in de Hof van Eden? Je hebt gelijk. Je zag één, maar er waren twee. Later zag je die twee. Er zijn altijd twee geweest. Altijd twee, altijd. Als een vrouw zwanger is, hoeveel mensen zijn daar? Twee. Oh, toch zeg je één. En je weet het niet. Misschien zijn er twee erin. Er zijn 3 mensen. Maar zodat je niet ziet wat daar binnen is. In de Hof van Eden sprak God van aangezicht tot aangezicht met Adam. Wie wil dat ervaren? Wie wil dat ervaren? Niemand. Oké, ga terug naar Eden. Eden kan men niet vinden. Eden is in God. God sprak tot Adam. God heeft niet gesproken tot Eva. Wanneer heeft God gesproken tot Eva? Nadat ze gezondigd had. Dus vrouwen, sorry.
Jij kent de stem pas naar je man. En de vrouw moet denken, pastor, kom op, we leven in een andere tijd. Niks van aan. God is niet veranderd. Zo is dat. Dus bijna wil ik zeggen, als je geen man hebt, heb je God niet lief cadeau. We kennen dus volop niet jaren. Als je geen man hebt, heb je geen God. Vrouwen, het lijkt een belediging. Nee. Maar inderdaad, God is niet gek. Als je geen man hebt, is God ook voor jou. Amen. Wanneer je een man hebt en een andere man zoekt jou, hij valt je lastig, wat moet je zeggen? Je moet niet zeggen, ik ga mijn paraplu pakken of ik ga je een schop geven. Nee, je bent zwaar. Zeg gewoon, luister, ik ben getrouwd. Of ik heb een vriend. En hij is net op de hoek. En hij heet... Nee, je moet hem zeggen. En dan ga je zien, oké, is goed mevrouw. Oké. Hij komt eraan, kijk, hij komt eraan. Oké, is goed mevrouw, is goed. Weet je waarom? Autoriteit komt aan. Amen. Maar weet je wanneer ze vallen? Is wanneer die man komt en die man is handsome. Dan denken ze met Gus, Jan, blijf nog langer in de winkel. Want weet je wil een beetje gaan genieten en dan heb je vallen. Ja! Als een man komt en een man komt je lastig vallen en jouw man heet Hendrik. Schreeuw, Hendrik! Je gaat zien dat hij gaat weg. Zo moeten wij ook doen met de Heer. Als we in een probleem zitten, moeten wij de naam des Heeren aanroepen. Jezus! Dan zegt de duivel, hé, deze roept de naam van Jezus. Maar je doet niks. Dan gaat hij blijven tarten. Wij moeten autoriteit roepen. En autoriteit gaat ons helpen. Jezus, met God en de Heilige Geest, die keken naar wat Eva deed. En Eva, die zondigde op het moment toen de Satan haar zei, eet van deze vrucht. En ze at. En de man was daar. Ik hoop niet dat het een Suriname was. Echt. Ik hoop niet dat het een Suriname was. De Bijbel zegt, de man stond bij haar. En hij at. Mannen, wees sterk. Want wanneer die nachtegaal zo voor je komt staan, die vrouw, en ze begint te praten, ze is Jezebel. Overal stroomt de slijm. En dan glij je uit. Dus maak geen stappen, maar blijf staan. Alleen dat je die vaste grond hebt. Want als je eenmaal beweegt, komt de slijm waar je stond. Blijf staan. En zeg nee. Ook al hoe mooi ze is. Ook al hoe knap ze is. Wat ze ook doet. Ook al wijst ze alles. Profeet had het hier zo gezegd. In zijn droom. Die vrouw heeft alles geweest. Hij zegt voor het eerst. Die zulke grote dingen gezien. Zie je? Die vrouw heeft wat? Alles gedaan. Wat moet je doen? Long. En dat heeft hij gedaan. En Jezus, die keek wat Eva deed met God en de Heilige Geest. En Eva at. En ze zijn niet ertussen gekomen. Waarom? Omdat God illegaal zou zijn. Bezig zou zijn als hij zou interveneren. Als hij ertussen zou komen. God is geest. Daarom zegt hij, dien mij in geest en waarheid. We kunnen hem niet in vlees dienen. We kunnen hem niet met het vlees dienen. Dat kan niet. Dus toen heeft God gezegd, oké, Satan, je weet het. Satan kende God, want hij was bij God. Dus hij weet dat God niet tussen zijn woord gaat komen om zijn woord te breken. Want daarom heeft hij mensen gemaakt en hij heeft gezegd, ik geef ze dominion, dat wil zeggen, ik geef ze heerschappij. Ik geef ze heerschappij. Zij hebben heerschappij. Wij hebben heerschappij. Amen. God heeft het aan ons gegeven. Amen.
Wij hebben het. En daarom heeft God gezegd, hij komt niet waar wij heerschappij hebben. Wij moeten hem aanroepen. En hij zal het zelf. Dus God heeft gekeken. En toen heeft God gezegd, oké, is goed. Satan kende God. Dus hij wist wat hij moest doen. Dus hij heeft het lichaam geleend. Zoals velen van u uw lichaam geleend hebben aan de Satan ooit of misschien nu nog. Hoeveel van u, natuurlijk gaan de vingers niet op, hoeveel van u hebt uw lichaam gegeven aan Satan? Ik kan dat zeggen, dit is zwaar. Niemand die wat. Terwijl we dat gedaan hebben, bewust en onbewust. Dus Satan ging rond, want er waren geen mensen toch? Er was maar één. Ja toch? Er was maar één toch? Er waren twee. Ik breng een beetje twijfel, hè? Maar ik stel liever aan een paar keer, dat moet je al weten. Oké. Dus de Satan ging rond, want er waren veel dieren. En hij keek naar de dieren en hij zei, welke lijkt op mij? Welke heeft mijn karakter? Welke kan ik gebruiken? Welke zal zijn als hoe ik ben? Wanneer jij rondgaat, zoek je toch iemand die op je lijkt heeft. Iemand die een beetje meegaat met jou. Als iemand een beetje tegen is met jou, zeg je, hey, deze is die van mij, man. Ik zet je aan de kant. Wanneer iemand een beetje mingelt met jou, dan zeg je, hey, wij zijn scanna. Wij zijn matties. Ja. En dat heeft Satan gedaan. En hij vond die slang, maar die slang stond zijn vinger op. Ja, want toen had hij poten. Heeft Satan gezegd, is goed, geef me een lichaam. En hij kwam bij Eva. En God zag alles. En die slang heeft Eva geleid door te zeggen van, Eva, nog van je kan eten. Want God heeft gezegd, je gaat inderdaad zien wanneer je eet hiervan. Maar is omdat hij is bang dat je een God wordt. Daarom heeft hij gezegd, eet niet ervan. En Eva zei, wat? Oh nee. En Satan heeft de lust in haar gezet. Het staat duidelijk geschreven. En toen at ze. En het was lekker. En Agab stond naast haar, lummel. En ze zei, Adam, eet dan. In plaats dat Adam zei, nee, God wil dat niet. En God heeft dat alles gezien. God heeft toen tegen Satan gezegd, mooi Satan, je hebt je spelletje gespeeld, goed. Ik weet dat ik zo niet ertussen kan komen. Maar ik kom. Ik zal dezezelfde vrouw, die hij gebruikte om dit te veroorzaken, dezezelfde vrouw ga ik gebruiken om mij een lichaam te geven om je kop te vermorselen. Dezezelfde vrouw. Want jij zal hem de hiel verbrijzelen, maar hij zal je kop vermorselen. Daarom, 14 generaties verder, komt Jezus. Of niet 14, meer dan dat, komt de Heer Jezus. Want er staat geschreven in Jesaja en noem maar op in de profetieën. En de maagd zal een kind baren. En zij zal hem de naam Jezus geven. Wat betekent? Redder en verlosser. Want er staat geschreven, een kind is ons gegeven. Een zoon is ons geboren. Niet de heerschappij op dat kind, maar op de zoon. Wij zijn legaal, wij hebben een lichaam. Niemand anders kan in het lichaam wonen dan wij alleen. Jezus Christus moest een lichaam krijgen. Daarom heeft God hem door een maagd laten komen. Een lijf. En de Bijbel zegt, er zal een zoon geboren worden en gij zult hem de naam Emmanuel geven. Luister niet? Emmanuel geven. Want Emmanuel betekent? God met ons. Luister, weet je wat Emmanuel betekent? God met ons. Ja, maar als we zeggen God met ons, is het zwak Nederlands. Het is God in ons. In is in. Man is een mens.
En die El staat voor Elohim. Elohim in de mens. En dat was Jezus. Daarom Jezus de Christus, Emmanuel, als die duivel dat hoort, hij vlucht. Hij vlucht. Daarom kunnen wij demonen uitdrijven. Wij mogen, wij zullen, wij moeten demonen uitdrijven. Jij kan het, iedereen kan het, want jij bent legaal. Die duivelen zijn illegaal hier. Ze mogen niet een lichaam hebben. Nee. Daarom als een demon in je is, kan je ook gewoon zo zeggen, demon en uit in Jezus' naam. En hij moet gaan. Hij moet gaan. Jij hebt de kracht, jij hebt de autoriteit. Jezus heeft het gezegd in Johannes 1 vers 12. Gij zijt kinderen Gods geworden. Waarom? Omdat ik kracht aan jou verleend heb. Daarom ben je een kind van de levende God geworden. Maar sommige mensen, als een demon komt en een demon biedt zijn taal, dan begin je aan te gillen. Oh, ik heb een demon gezien. Alsof het geweldig is om een demon te zien. Nee. Integendeel is hij bang voor jou. Hij schuilt. Daarom wanneer ik zo bezig ben met bedienen, dan zie ik mensen. Weet je, terwijl ik zo kijk, bijvoorbeeld ik kijk deze richting op, dan zie ik iemand daar zo, kijk daar, kijk de persoon. Dan denken ze, ach, ik duik weg voor pastor. No! Terwijl ik bezig ben met die persoon, kan ik ook gaan zeggen, jij, kom naar voren! En plotseling, ja, demonen gaan manifesteren. Omdat ze niet kunnen tegen de kracht van God. Amen. Maar dit gaat een keertje een bijbelstudie worden. Heel diep gaan we hierover praten. Weet je. Maar ik voelde dat om even door te geven aan jou. Mensen weten wie je bent. Je hebt autoriteit. Je hebt de power. Je hebt de autoriteit, je hebt de power. En als je het hebt, gebruik het. Ik gebruik dit voorbeeld altijd. Er waren 4 politiemannen afgetuigd werden door een Marokkaan. Hij is geslagen, is klappen gegeven, eentje is gevallen, hoor je in de, weet je, zwakkelingen. Eén Marokkaan. Natuurlijk zat hij vol demonen. Maar dat kan niet. Als jij een kind van God bent, dan kan dat niet gebeuren. Tenzij God dat toelaat. Amen. Maar God is goed. U bent hier vandaag. We hebben Bijbelstudie. En we gaan een beetje over iets praten. Wat waarschijnlijk niet bestaat bij u. Maar toch is het er. Toch is het er. Een onbekende God. Je denkt misschien dat je de juiste God dient, terwijl het een onbekende is. Je kent hem niet, maar je dient hem. Je kent hem niet, maar je dient hem. Maar misschien is die onbekende God nou juist de juiste God die je dient. Maar hij is zo onbekend bij jou, dat je niet weet. Amen. U bent hier gekomen vandaag om het woord van God te horen. We gaan gelijk van start. Nogmaals, ik verwelkom u allen. En iedereen is van harte welkom. Welkom ook zuster. Ja, na lange tijd zie ik u weer, hè? Ja, wees welkom. God is goed, God houdt van u. U moet hier zijn vandaag om deze preek te horen. Daarom bent u gekomen. Niet zuster Nadisha heeft u gebracht. De Heer heeft u gestuurd. U bent een van de mensen die het moet horen. Maar natuurlijk, iedereen moet dat horen. Amen. Bent u blij om hier te zijn? Amen. Halleluja. Amen, amen, amen. Mooi. Ik ga niet te lang wachten, ik ga gelijk van start. Laten we gaan. Ik ga het een beetje luchtig doen met u. Laten we gaan naar Handelingen 17. Handelingen 17. Yes, Lord. Vader, ik prijs u namens God, Heer. Ik prijs u namens God, Heer, voor deze boodschap die u mij gegeven hebt, om mijn Vader, Heer, deze Bijbelstudie om te behandelen, op mijn Vader. Heer, in de naam van Jezus vraag ik u dat u, mijn God, Heer, dit alles gaat openbaren, opdat wij alles mogen zien en weten
wat in uw woord staat. In de naam van Jezus. Dank u wel, o Heer. En voor een ieder die kijkt, o mijn Vader, Heer, naar deze Bijbelstudie. Dat zij gezegend mogen zijn, o mijn Vader. Heer, dat zij dit woord zullen aannemen, o mijn God, Heer, als een leidraad. En dat ze zullen weten wie u bent. Want velen van hun zien u als de onbekende God. Maar Heer, ik dank u, o mijn Vader, voor uw genade. In Jezus' naam. Amen. Amen. Mooi. We gaan het rustig lezen, mensen. Het is Bijbelstudie. Vandaag is hoeveel? 27 februari 2019. Morgen beginnen we een nieuwe maand nog, of overmorgen. Overmorgen. Het is geen schrikkeljaar, hè? Nee, het is een rustig jaar. Schrik ben je toch, maar deze is rustig. Mensen, voordat ik verder ga, u moet hard bidden, mensen. Er komt heel wat op mij af. Gisteren was mijn dochter jarig. Ik kon niet veel telefoontjes plegen, eigenlijk bijna niks. En ik was zo in de weer. Ik had zo een barstende koppijn, eigenlijk geen koppijn, maar een beetje een pijn in mijn zijnek hier, vanwege zoveel dingen die om mij heen gebeuren. Weet je wat de Satan probeert te doen? De Satan probeert iedereen om mij heen te frustreren. En dat een ieder anders naar mij kijkt. Dat ik de schuldige ben. Ik hoor het, ik zie het en ik bid ervoor. En soms zie ik vooraf dat die mij gaat teleurstellen. Die gaat iets anders zeggen. Weet je wat? God laat mij eerder zien en toch wanneer het gebeurt, is het pijnlijk. En dan zit ik met vele dingen. Dan zeg ik, Heer, no, u moet mij helpen hieruit. En toch moet ik hier staan. Het heeft een hartje gescheeld of ik had broeder Kenneth gebeld, ik had het al in mijn hoofd. Om hem hier te doen staan. Heb je die gevoeld, broeder? Ja. Ja. Echt, ik nam de telefoon aan. Ja. Maar weet je wat de Heer mij zei? Niet dat jij niet kan, trouwens je kan, maar de Heer zei, nee, doe dit. Ik zeg, Heer, hij zegt, doe het. Ik zeg, oké, je hoort een telefoon? Ik zeg, ik ben ja. Maar soms wil de Heer hebben dat wij dwars door alles heen gaan, omdat hij ons een belofte gegeven heeft. En om zijn belofte vast te houden is niet makkelijk. Hè? De man zal zwanger worden. En ze zegt, ik heb nooit een man gehad. Dan hoe ga ik zwanger worden? Je gaat zwanger worden, je krijgt een zoon. Maar ik ben oud. Nee, kijk naar mij. Ja, die plooi helemaal, ik heb een strijkbeurt nodig. Je begon weer strak te worstelen. En dan zei de Heer, je gaat een kind krijgen. Een vrouw had geen baarmoeder. En dat is over de hele wereld, er zijn er vele getuigenissen hiervan. Ze had geen baarmoeder. En God maakt haar zwanger. En ze kreeg een kind. Hé? Ze hebben het weggesneden. En God zet een nieuwe. Only God can do. Amen. En ze werd zwanger. God zegt dat je gaat zwanger worden. Luister, als vrouw toch, je hebt geen baarmoeder, je wieg is weggesneden. Dat is leeg. Dan zegt de Heer, je gaat een kind krijgen. Wat doe je? Zie je, nu kan je doen alsof je gelooft. Je gaat God voor de kijken. Je gaat zeggen, oké, ga door. Hé, kom op. Omdat nou je baarmoeder dit is, zie. Maar als het er niet is, dan moet je gaan geloven. Ik ben een man van geloof. Ik leef uit geloof, door geloof, met geloof. Alles van mij is geloof. I'm walking on the water, you know. Hoe kan dat niet? Ons leven is uit geworden. Ja, nee, lopen op het water. Walking on the water. Kom op. Walk on the water with me. Ja, jij niet die. You will not fail. No, niet die andere. Walk on the water. Ik kom erop. Weet je, sinds ik jong ben heb ik dat geleerd. Ik loop op het water. Dus any moment kan ik een high water zien. En dan gaat het geloof schudden. Maar zolang je geen high ziet, is niks aan de hand. Maar dan word ik gewoon en ik ga even naar boven. Dan wil ik je geloof zien.
Dan moet je daar staan, maar je begint te zeggen. Ik heb het geloof nodig. Met Jezus in de boot ben ik veilig in de storm. Oh, nee, die ken ik ook niet. Maar het lijkt wel mooi. Dat is een kinderlied. Dat is een kinderlied, ja, zie je. Maar bid voor mij. Bid. Want het is niet makkelijk. Want weet je wat? De Heer brengt mij telkens terug toen Jezus op de berg was. Jezus bad totdat er bloed uit zijn voorhoofd kwam. Het was intens. Niemand heeft zo tot bloedens toegestreden. Niemand. Dus als Jezus dat heeft meegemaakt, zullen we dat ook meemaken. De strijd zal heftig zijn, het zal lijken alsof niks werkt. Maar de Heer is met ons. Ik moet ook geloven voor mensen. Denk je dat ik niet moet geloven? Ik moet keihard geloven. Anders sta ik niet. Maar God is goed. Amen. Luister, we gaan vanaf vers 15 lezen, handelingen 17. Daarna gaan we even terug en dan gaan we weer verder. Het is Bijbelstudie, we gaan niet. En je weet tijdens Bijbelstudie gaan we vragen stellen, weet je. En als je iets niet begrijpt, ga niet naar huis met die vraag. Amen. Mooi. Vers 15. En Paulus' geleiders brachten hem te Athene en vertrokken met de opdracht aan Silas en Timotheus om zo spoedig mogelijk bij hem te komen, want hij had ze achtergelaten. En terwijl Paulus te Athene op hen wachtte, werd zijn geest in hem geprikkeld toen hij zag dat de stad zo vol afgodsbeelden was. Luister, kijk naar mij, kijk naar mij, kijk naar mij. Waar was hij? Athene nog? Griekenland nog? Oh. Maar luister, waar was hij eigenlijk? Hij was in Nederland. Loop in de stad. Nederland. Loop hier in Amsterdam. Hé, van alles zien. Allerlei beelden van de stad. Zoals je naar Purmerend gaat, nee, Zandam nog, ja, Zandam. Staat er een man, weet je, helemaal kortom maar zo. Overal waar je gaat zie je beelden. Hij kwam daar overal. Ik zag een kind in de stad op de Dam bij het Koninklijk Paleis. En dat was lang geleden. En ik keek naar boven. Weet je wat ik zag? Ik zag 3 boten op de top van het paleis. En de Heer zei me, zie je bent onder het water. Ik zei, oh God. Daarom zegt hij, daar moet je bidden in de hemelse gewesten. Nederland heeft ons onder het water gezet. Daarom heet het Nederland. Holland. Is hol. Piratenland. 200 meters onder de zeespiegel. Daarom zijn ze goed in deken bouwen. Dam. En juist op de dam sta ik onder die boot. Dat wil zeggen, we zijn onder het water. Dat wil zeggen, wij zijn opengesteld aan de watergeesten. En wat gebeurt hier in Nederland met deze watergeesten? Noem haar naam. Welke is het? Luister, zijn een beetje Surinamers hier. Kokare van ja. Apopo. Natuurlijk is het niet wat er maar een apopo. Maar een onderhandelaar. Heeft ze gemeenschap met. Ik wil niet zeggen joh. Want je bent gestopt in dit hoor. Dus ja. Onder het water. Weet je wat? Een broeder was in de gemeente bij ons. En hij had een hanger. Of een ketting met een anker eraan. En hij had zijn baard ook als een anker geschoren. En die broeder moest geen vrouw zien voorbij gaan. Amastina zegt hij. En sommigen van u hier lastig gevallen. Hier zie je me, prijs God. En ik zei hem, maar broer, we moeten praten.
We moeten bidden. Ik heb 3 dagen lang gebeden voor hem thuis. 3 dagen. Dat hij vrij kon komen. Die man heeft in het verleden een verbond gesloten met die Watramama, die Apuku onder het water. Hij is met een basket met bier en met allerlei dingen. Hij moest onder het water gaan, dus hij stond in het water en plotseling een kopje onder. En dan zwemt hij zo met die bak. Weet je, en dan zit hij daar onder het water, dan moet hij dingen zeggen. En dan komt hij weer terug. Hé, maar als je op zwemles zou zitten, dan kan niet. Zie je, dan gaat hij dood. Maar niet dat hij een betaling moet doen, blijft hij lang onder het water. En heeft die betaling gedaan. Wel, die man kan niet zonder een vrouw. Zie je. En sommige vrouwen doen dat ook. Ze doen die betaling. En God zegt nee. En dat maakt dat wij gebonden zijn. En dat is Nederland. Ik weet niet, volgens mij is het alleen in Nederland nou die red lights. Want ik weet niet als andere landen dat hebben. Nee, Duitsland heeft het ook. Oh, Duitsland heeft het ook. Ja. Maar wie is ermee begonnen of waar is het ergst? Maar wie is begonnen ermee? Nederland. En nou wil ik zeggen ja. Want het is schering en inslag hier in Nederland. Mensen staan gewoon omdat deze macht hier is. De geschiedenis van Nederland maakt dat deze macht gekomen is. Want buurman slaat met buurvrouw gewoon. Ja, en ze gaan met elkaar. Er is veel inzet, daarom is er ziekte. Er is van alles. Want het is normaal voor hun. Ik zette een paar weken terug, weet je, de televisie, of niet een paar weken terug, dat was vorig jaar zelfs. En dan zag ik mannen naast staan en vrouwen naast staan. En dan is er een contest gaande, weet je. Ik dacht, no man! Ik dacht, misschien zie ik ook nog een zuster van ons daar, maar je kan niet. Want anders zou het het zou wat zijn. En dan kom je hier, halleluja, prijs de Heer. Van alles doen ze, weet je, om aandacht te trekken. Dat is vanwege het water. 200 meters beneden de zeespiegel. Toen hij zag dat de stad zo vol afgodsbeelden was. Hij hield daarom in de synagoge samensprekingen met de Joden en met hen die God vereerden en op de markt dagelijks met hen die hij er aantrof. En ook enige van de Epicurische en Stoïcijnse, ik heb geprobeerd het echt te lezen, maar ik ook. Ja, Stoïcijnse wijsgeren twisten met hem en sommigen zeiden, wat zou die betweter willen beweren? Wat zou deze gekke, wat zou deze man, deze die ons wil veranderen, wat wil hij beweren met zijn leer? Want ze hebben een andere leer in die stad. Hij schijnt een verkondiger van vreemde goden te zijn. Luister mensen, nou lees je, kijk naar mij, kijk. Hij is waarschijnlijk een verkondiger van vreemde goden. Zie je, want zij hebben andere goden. En hij komt en hij is een verkondiger van vreemde goden. Eigenlijk is die stelling van die man goed, of van dat volk. Vreemde goden is meervoud. Maar het is eigenlijk een vreemde God. Hij is één, maar toch drie. Dus hij is enkelvoud en toch meervoud. God de Vader, God
God de Zoon en God de Heilige Geest. Hij scheen een verkondiger van vreemde goden te zijn, want hij bracht het evangelie van Jezus en van de opstanding. Wauw. Daarom is het vreemd voor hun. Wanneer jij het evangelie zou gaan verkondigen, zal je vreemd zijn. Je gaat een flyer uitdelen in de poort of waar je ook gaat. Ah, Jezus houdt van je, wat gaan ze zeggen? Je moet web, jij ook, van hier man. Ik heb mijn God, zie je niet, ik heb een talisman. Zie je niet, ik heb piercing. Zie je niet, ik heb tattoos. Huh? Ja, ik heb een boei. Die oplichter in Afrika, die doet gekke dingen. Alvlo cacao. Zie je? Heb je die film gezien? Er is een filmpje gegaan. Waarin een dode oplegt. Laat mij u zeggen, het is totaal foto. Dit hebben ze, is een scenario hebben ze opgezet. En die man heeft het gedaan tussen leven en dood. Ze hebben hem gewoon opgesloten in die kist. En Alvlo zelf loopt naar die auto, naar die bus of die dode wagen, weet je. Om die man natuurlijk vrij te zetten, dus in de zin van die koffer openmaken, alleen dat ze hem in de kerk brengen, dat hij kan ademen, dat zou je doen. En dan houdt hij hem vast en dan zegt, rijst op, kijk op je. En dan staat hij op, kijk op je. Net een aap, hey luister, kom op, als God je vrijgemaakt heeft, toen Lazarus eruit kwam, is Lazarus niet gekomen. Lazarus kwam als een mens, een levende mens kwam hij naar buiten. En deze deed als een aap en hij moet eten, kijk op je. Hey, wegwezen. Waarom wil je de wereld tonen dat je een dode opwekt? Kijk, als het de tijd van God niet is, doe het niet. Hij kan het niet. Is een scenario, weet je. Dat zijn deze mensen die jou vals vinden als je met die Jezus komt. Want hij heeft die man niet opgewekt met de naam van Jezus. Hè. Hij heeft gezegd, rijs op! En weet je niet? In de naam van Alvlo. Hier doen wij de dingen in de naam van Jezus. Wij verkondigen de naam van Jezus. Daarom zullen mensen zeggen, hé, Jezus hebben we niet gehoord, is vreemd, wat is dat? We gaan verder. Want zo weet ik, gaan we verder. En zij namen hem mede en brachten hem naar de Areopagus en zeiden, Areopagus zijn mensen die tegen God zijn. Het is een groep van mensen. Ja, zogenaamd bijna fariseërs zelfs. En zeiden, zouden wij ook mogen vernemen wat dit voor een nieuwe leer is? Waarvan hij spreekt? Weet je. Want hij brengt ons enige vreemde dingen ten gehore. Wij wensten dan wel te weten wat dit zeggen wil. Areopagus, de groep van mensen zegt aan hem, hey, je moet ons vertellen, wat is dit? Niet dat ze dat willen horen om te veranderen, nee. Want ze willen hun leer niet aan de kant zetten. En alle Atheners nu en de vreemdelingen die zich daar ophielden, hadden voor niets anders tijd over dan om iets nieuws te zeggen of te horen. En Paulus, voor de Areopagus staande, zeide, mannen van Athene, ik zie voor mijn ogen dat gij in elk opzicht buitengewoon ontzag voor Godheden hebt. Is klein lekker. Dus ze zullen denken, oh, Paulus is met ons. Paulus bedoelt gewoon, Godheden zijn die afgoden van hem. Waarom? Ik zie dat jullie ontzag hebben voor jullie goden. Dus net als wanneer je in een tempel gaat. En je ziet Hanuman daar, je ziet Boeddha en noem maar op. En zegt, oh mensen, ik zie dat u ontzag hebt voor deze beelden, man. Dan denken ze, zo toe. En niks. Maar ik gaf ze het gevoel, alsof ze goed bezig waren. Want toen ik door uw stad liep en de voorwerpen uw verering aanschouwde,
heb ik ook een altaar gevonden met het opschrift aan een onbekende God. Dus toen Paulus alle altaren voorbij liep, zag hij Boeddha, Hanuman, Krishna, Mohammed, welke nog meer, wie zag hij nog meer? Kan je dat je doet dat zo niet meer weet. De slaaf, hij zag ook, hoe je die koning van hier? Nee, hij zag Nel ook. Ja, dat zie ik ook als je Nel zag dat. Al deze mensen zag hij. Maar wie zag hij niet? Jezus. Maar eigenlijk zag hij Jezus, want die was de onbekende God. Want er was een altaar en daar stond aan de onbekende God. Luister. Aan een onbekende God. Wat gij dan zonder het te kennen, vereert, dat verkondig ik u. Zonder hem te kennen, dien je hem. Ik kom zo meteen. Ik verkondig hem u. De God die de wereld gemaakt heeft, dat is één. En al wat daarin is, twee. Die een Heer van de hemel en de aarde is. Ja, dat is het. Woont niet in tempels. Oh, dat is het. Hij is niet met handen gemaakt. Dat is het. En laat zich ook niet door mensenhanden dienen. Dat is het. Alsof hij nog iets nodig had. Dat is het. Dat hij zelf aan alle leven en aarde. Dat is het. En alles geeft. Dat is hij. Hij heeft uit één enkele gehele menselijk geslacht. Dat is het. Om op de ganse oppervlakte der aarde te wonen. Dat is het. En hij heeft hun toegemeten tijden en weken. Dat is die onbekende God. Paulus heeft ze allemaal opgenoemd. En zij weten het niet. We gaan het vanaf. Laat mij zien. Vanaf vers 10. Ja, vanaf vers 10. Wie wil rustig voor me lezen vanaf vers 10? Alluide stem. Kom op, wees vrij. Je bent geschrokken ook. Kom. Wie? Alluide stem. Vanaf vers 10. Maar niemand? Ja. Handelingen 17. Vanaf vers 10. Is met wie? En dat is een mond gaat niet open. Maar de broeders zonden terstond in de nacht Paulus en Silas naar Berea, die daar aangekomen naar de synagoge der Joden gingen. Wie en wie? Paulus en Silas toch? Oké. Ga verder. En deze onderscheiden zich gunstig van die de Thessalonica, daar zij het woord met alle bereidwilligheid aannamen en dagelijks de schriften nagingen. Zie je, dus de mensen van Thessalonica, die namen het woord gewoon aan. Dat was Suriname. Suriname nam het woord gewoon aan. Echt, ik zeg het je, maar nu zijn ze Atheners geworden. Nu is het moeilijk als je nu naar Suriname gaat om over het evangelie te praten. Ik ken je. Vroeger was het anders. De mensen van Thessalonica, ze namen het woord gewoon aan. Paulus en Silas die spraken gewoon. In Suriname hadden we campagnes, bijna elk weekend waren er campagnes in Suriname. Eén groter dan de andere. Mensen kwamen tot geloof. Nu zet een tent op dat ze denken dat het gewoon een barbecue night wordt. Eigenlijk hebben ze gelijk als ze zeggen het wordt een barbecue night, want eigenlijk moet het vlees verbrand worden.
Gaat u gang, zuster. En daar is de schriften nagingen dat deze dingen zo waren. Velen dan van hen kwamen tot het geloof. Zie je dat? En van de aanzienlijke Griekse vrouwen en mannen niet weinig. Niet weinig. Griekenland, Athene, Griekenland. Oké, ga je gang. Maar toen de Joden uit Thessalonica bemerkten dat het woord Gods ook te Berea door Paulus werd verkondigd, kwamen zij ook daar de scharen opzetten en verontrusten. Doch de broeders lieten toen terstond Paulus vertrekken in de richting van de zee. Maar Silas en Timotheus bleven daarachter. Zie je, wacht even. Wie en wie bleef achter? Silas en Timotheus. Want de mensen waren bereid daar. Maar ze wilden niet hebben dat de Atheners het evangelie moesten krijgen. Dus dat is weer een fout. Hè? Jij hebt het evangelie al gehad en je wil niet hebben dat de ander dat krijgt. Het waren Jonas. Jona had het evangelie, maar hij wilde niet hebben dat de ander het evangelie kreeg. En Paulus, ze hebben Paulus toen weggedreven, want ze dachten, Paulus is de man die hier oproer brengt. Dus we gaan Timotheus en Silas hier achterlaten. Ze weten niet dat die nog scherper zijn. Weet je? En Paulus vertrok. En van daaruit gaan we weer beginnen. Zie je? Dus je moet ook weten waarom dingen gebeuren. Lees voor me verder, zuster. En Paulus geleiders brachten hem te Athene en vertrokken met een opdracht aan Silas en Timotheus om zo spoedig mogelijk bij hem te komen. Oké, stop even, zie je? Dus ze dachten, ze halen Paulus weg en Silas en Timotheus bleven achter. Paulus heeft toen gezegd, hey, stuur ze voor me, want daar hebben ze het evangelie al. Velen komen tot geloof, aanzienlijke en noem maar op, ze komen tot geloof. Ze kunnen verder. Silas en Timotheus, kom. Hey, God is een God van timing. Als Paulus samen met Silas en Timotheus in één keer was gekomen naar Athene, als ze waren gekomen, dan zou Paulus nooit bemerkt hebben dat deze mensen een onbekende God dienen. Dan moet je lezen hoe hij dat te weten komt. Vers 16. En terwijl Paulus de Athene op hem wachtte. Wat deed hij? Hij wachtte op hem. Oké. Ga verder. Werd zijn geest in hem geprikkeld. Toen hij zag dat de stad zo vol afgodsbeelden was. stop even. Zie je dat niet? Dus bij mijn studie, ik laat u lezen om te begrijpen wat er staat. Terwijl Paulus wacht, want ze hebben afgesproken in Athene, dus hij kan niet ergens anders naartoe. Dus hij liep met zijn hand op zijn rug en hij keek, oh my God, nergens, wat is deze? Oeh, my God. En hij stond te kijken, hè? Wow. Niet dat het hem verwonderde of dat het zo geweldig was dat hij het bewonderde. Nee, het was afschuwelijk. En hij keek van Sam, deze mensen, joh, alleen maar afgoden hier. En dan loopt hij verder. Hij ziet zoveel altaren. En dan stopt hij bij die ene. Waarom? God wilde hebben dat hij moest weten dat er een altaar daar is. Eigenlijk, oh God. Sommige mensen, kijk, een altaar hebben is niet slecht. Luister goed wat ik ga zeggen. Een altaar hebben is niet slecht. Maar niet een altaar waarop dode mensen zingen. Of waarop je soppie zet, sweet soppie en dat soort dingen. Weet je, kaars branden en noem maar op. Wanneer ik zeg altaar, dan hoef je geen tafel te hebben daar ook. Nee. Een altaar in je hart, met andere woorden. Je hebt een hoek uitgekozen in je kamer of in je huis. Waar je de Heer gaat zoeken. Dat is positief.
altaren maakt? Waarom denk je dat die boom een altaar maakt? Omdat hij elke keer daar naartoe gaat om zijn macht, om zijn demonen, om zijn duivelen te ontmoeten. Waar ontmoet jij de Heer? Op het toilet nog? Dat is daar die altaar. Dat aan de woorden. Jee, man. Want sommige mensen zeggen, pas als ik in het toilet zit, bid ik. Maar ik weet niet waar ze nog meer bidden. Hoe kan je God aanwezig als altaar geven? Maar waar bent u? In uw huis? Zeg me niet pas overal waar ik kwam, met je kwam in mijn huis. Hey, kom op man. Heb je niet de ruimte waar je terugtrekt in je huis? Wie? Weet je iemand? Je slaapkamer? Waar van je slaapkamer? Op je bed? Op je bed? Is je nooit vrede? Want op het bed. Zie je? Luister, die kamer is niet slecht. Want de Bijbel zegt, trek je terug. In je buitenkamer. Oh, je binnenkamer. En daar heb je een plek waar je de Heer dankt. Inderdaad. Kan het op je bed zijn. Elke keer kom je zit op die hoek van dat bed. Of je knielt. Weet je. En dan zoek je de Heer, je dankt hem. Daar is waar je hem ontmoet. Weet je. Ik heb niet in mijn kamer een hoekje waar ik de Heer prijs. Ik heb helemaal boven. En net naast daar slaap ik ook natuurlijk. Heb ik een ruimte apart. Waar ik voor de Heer heb klaargezet. Niemand gaat daar, hè? Iedereen weet. Iedereen weet. Daar is voor de Heer. Als ik hem wil ontmoeten, ga ik daar naartoe. Natuurlijk in mijn hele huis ontmoet ik hem. Maar als ik extra dingen wil, dan sluip ik in die ruimte. Dan is het zo naar binnen. En ik heb het helemaal wit gemaakt. Waar die wit. Daar zoek ik hem. Iedereen moet een ruimte in zijn huis hebben voor de Heer. Kom op. De Heer heeft je een huis gegeven, toch? Maar toch zoekt hij ruimte bij jou. Je moet hem ruimte geven. Nu geeft hij je een huis en dan geef je hem geen ruimte. We moeten niet doen als vrouwen. Want een man moet een vrouw een huis geven. En die vrouw moet die man een thuis geven. En toch lijkt het op geen thuis. Nee, maar u bent niet zo. U geeft die man thuis. Weet je. Sommige mannen willen niet naar huis omdat het geen thuis is. Zijn kantoor is zijn thuis. De Heer wil soms niet thuis komen bij sommige mensen, want het is geen thuis. Het is gewoon een huis. Wat kom je in een huis doen? Het is geen thuis. Hè? Waar is jouw thuis voor de Heer? Waar kan de Heer komen en zich comfortabel voelen bij jou? Dat de Heer zegt, blijf nog een beetje bij mij. Integendeel, als God van bovenuit kijkt, Heer gaat, no, put dat weg. Zie je, kan niet. Hij heeft ons een huis gegeven, waar is zijn thuis? Wie hier heeft een thuis voor de Heer? Mag ik zien? Wow. Heer, help. Zie je, wij moeten een thuis hebben. En als we een thuis hebben, dan hebben wij een ontmoeting met hem. Deze Atheners, ze hadden een huis, maar geen thuis. Dus de Heer wordt daar geprezen, maar eigenlijk heeft het geen nut. Het heeft geen nut. Want een schoft, een gierigaard, een drugsdealer. Weet je wat? Ik heb vrienden gehad die gezegd hebben, voordat ze die lijn doorvoeren, gaan ze bidden. Heer, help, je hebt niet met dit zangen. Ja, dat was niet. Dat was dat gado, je niet, gado met dit zangen, want gado zat dat met pina. Wat denkt u? Denkt u dat God u helpt? Kom op, denk nou. Denk je dat God hun gebeden verhoort? Nee. Luister, ze
Ze zijn gepasseerd. Hè? Hoe doe je dat? Als Lucau heeft een dode opgewekt, hoe doe je dan? Zie je. Het zijn afgoden. Het zijn machten. Het zijn demonen. Ga ik je een tooi geven voordat we verder gaan. Philip. Je kent Philip. Philip is een oude woonman van Suriname. Misschien is het je oom, sorry. Hè. Philip. Hij woonde aan de pad van Manica. Philip. Philip heeft 3 jongens gebaard. En maar dat Philip gewoon pa. Philip dat voor mij was zo. Philip heeft zo mooi gebaard, alles. Om mij wat er schrikken, weet je, hij heeft zijn ding gezet, die jongens zijn opgestaan. Dan kwam Sano. Hoor Philip die hem al aan, hij dacht, die jongens zijn voor ziekenhuis gegaan. En weet je wat ze voorbij gegaan zijn? Sanderij! Want die macht van Sanderij is niet opgewassen tegen die macht van die monument. Want het is in Suriname. Dus die zijn ze voorbij gegaan. Ze vliegen over heel Zuid, hoe noem je dat, die zee, Atlantische Zee, komen nu bij in Europa. En weet je wat, die machten van Philip, halverwege zijn ze wakker geworden in het vliegtuig. En maar dat poeder, het is koud. Ja, maar ze zijn terug naar de troepen. Ze zijn terug naar de troepen. En die 3 mannen, die denken van, Philip heeft ons gebaat, wopsa. Ondertussen landen ze op Schiphol, komen ze in de slurf en daar is er een hond alvast, de hond heeft wat dat is met zo jong. En zo waren ze al suspicious. En ze hebben hun gevolgd. En uiteindelijk komen ze waar ze hun koffers moeten halen. En daar staan de gendarmes. En de man dacht, u 3 daar, kom, kijk ze hier. Ja, de man, en dan moet je Philip was toen nog. Philip was toen nog. En dan de Congo, want Philip was toen nog. Dus met alle zekerheid lopen ze. Abakroep wel lama. En komen ze daar. En ze hebben alles onderzocht. En ze zijn gepakt. 10 jaar in de cel. Philip is iets ouder geworden. En de man dacht na 10 jaar, we worden chief Philip. Want Philip heeft ons bedrogen. Philip heeft zijn werk gedaan. Maar die beesten vonden het te koud, zijn ze teruggegaan. En na 10 jaar zijn ze gegaan naar Suriname. En wie is op de markt bezig inkopen te doen? Philip. En die jongens kopen, maar alle Philip. Ja, ik koop graag maar naar Philip, want het is 10 jaar verder. Philip! Philip! Wie niet kent is Philip? Philip! Zijn ze toen gerend naar Philip, de Maharne stolen. Kom, Philip! En naar Philip. Nee, echt niet, echt niet. Waarom niet? De van Philip. De British die wat Philip wist gelijk van mij, God, want hij wist die bakroes zijn teruggekomen. En ze hebben Philip gezegd, Philip, die is nog maar toe komen. Hij is er niet weten, dat is niet. Dus hij heeft die jongens gewoon in de steek gelaten en Philip heeft een pak slaven overgehouden. Zie je? Daarom die bakroes en die orka's die nu in Nederland zijn. Door de jaren heen hebben de Surinamers geleerd, je moet met een extra jas komen. En dan kleden ze die beesten en daarom kunnen ze verder komen. Daarom worden mensen gebaat in een lift. Weet je, Athene zijn Surinamers. En Paulus was daar te Athene. En zijn geest in hem sidderde. Weet je. En hij zei, dit kan niet. Zijn geest werd geprikkeld toen hij zag dat de stad vol afgodsbeelden was. Amen. Zuster, gaat u verder, zuster. En Juda
Hij hield daarom in de synagoge samensprekingen met de Joden en met hen die God vereerden. En op de markt dagelijks met hen die hij er aantrok. En ook enige van de Epicurisen en Stoïcijnse wijsgeren twisten met hem. En sommigen zeiden, wat zou die betweter willen proberen? Maar anderen, hij schijnt een verkondiger van vreemde goden te zijn, want hij bracht het evangelie van Jezus en van de opstanding. Stop! Zie je? Het was vreemd. Wie is uw God, broeders en zusters? Is uw God een vreemde God? Of is uw God een van de goden die wel een naam, waar wel een naam vermeld stond, welke God het was? Is die uw God? Of is uw God de vreemde God? Een vreemde God. Welke God hebt u? Is uw God een vreemde God, broeders en zusters? Of kent u uw God? Luister, deze mensen van Athene, die dienden onze God zonder dat ze het wisten. Want ze hadden een uitleg voor hem. En Paulus heeft gezegd, die God, ik ga jullie uitleggen wie hij is. Want je dient hem zonder dat je weet. En het is niet vreemd om deze God te dienen zonder dat je hem kent. Want hij heeft jou gemaakt. Is je vader of is hij niet meer je vader omdat je boos bent? Kom op. Waarom blijft hij je vader? Hij blijft je vader. Ook al is hij de grootste verkrachter geweest, de grootste dief, de moordenaar. He is still your dad. Weliswaar wil je niet over hem praten, want iedereen zegt, wie is die lange man daar en zo, weet je, joh, is een handsome man. Dan maak jij een jury van hier tot kind. Want hij heeft niet goed geleefd. Maar hij is en blijft je vader. Als je God nou kent of niet, hij is en blijft jouw vader. Vroeg of laat ga je dan moeten dienen. Vroeg of laat ga je moeten buigen voor hem. Want elke tong zal buigen en elke knie zal belijden. Elke tong zal belijden en elke knie zal buigen voor de Allerhoogste Heer. Ja, nee, weet je, zo prediken ik. Mensen kennen me. Om te zien als je nou echt bij bent. Zometeen gaat je toch moeten belijden dat hij Heer is. Zometeen gaat je knie moeten buigen. Ook al hoe sterk je bent, je kan staan en zeggen, ik val niet. Ik val niet. Ik val niet, herken de Heer niet. En niemand is sterk. Je kan vasthouden, je kan niet boksen vasthouden, je kan doen wat je wil. Nee, je kan niet vallen. Bim! En die boksen en al. Hey, God is sterk. Amen. Sommige mensen weten dat. Ik heb veel van deze gevallen gehad. Ik bid voor mensen, weet je, dan komen ze hier staan. En dan voelen ze van, hé, het lijkt alsof ik ga vallen. Kijk, ze niet nog. Dan zetten ze één benen achter een vast. Dat is om stand te houden. Weet je. En weet je wat de Heer doet? De Heer laat ze zijn wat vallen. Nou, vooruit. Want je begint te staan, maar je denkt, ik ga je stoten. Weet je, kijk je hier zo. En dan gaat het niet om het vallen. Maar God toont je dat hij sterker is dan jou. Hij is sterker dan jou. Het gaat niet om het vallen. Daarom, de laatste tijd heb je niet gemerkt. Ik raak mensen niet minder aan. Laat de Heer zelf werken. Laat me zien als je sterk bent.
Maar deze afgod voor hun is de juiste God die ze moeten aanbidden. Lees verder, zuster. En zij namen hem mede en brachten hem naar de Areopagus en zeiden: zouden wij ook mogen vernemen wat dit voor een nieuwe leer is, waarvan gij spreekt? Want gij brengt ons enige vreemde dingen ten gehore. Wij wensen dan wel te weten wat dit wil zeggen. Oké, vreemde dingen. Ze hebben nooit, of eigenlijk hebben ze het ook niet geaccepteerd. Maar er zijn mensen die nooit het evangelie van Jezus gehoord hebben. Hoe vaak bent u gaan evangeliseren? We hebben nu flyers gemaakt. Wie heeft een flyer met passie weggegeven? Wie? Eén? 2? Niemand anders heeft flyers weggegeven. Jullie kennen. Ze hebben die flyers weggegeven. Maar hebt u flyers genomen? Huh? Heb je nog flyers? U hebt geen flyers. Heb u niet? Ja, laten we die mensen niet komen. Nu. Weet je, tenminste één. Als iedereen één persoon met passie geeft en de persoon komt, is orthodoxe jarig en er volk komen thuis bij de. Ik heb al gezegd, geef ze allemaal. En ze heeft ze allemaal gegeven. Terwijl een feest is het ook een evangelisatie. Wij denken aan Jezus. Geef ze tenminste één. Laat me zien, ik heb een paar hier. Ja man, deze, hij kan het doen. Alvast deze. Iedereen moet een flyer weggeven. Tenminste 2. Je moet met iemand praten. Je moet een onbekende leer brengen voor de mensen. Ze zullen je vreemd vinden. Ze zullen je gek vinden. Maar dat is het. Dit is het juiste evangelie dat verkondigd moet worden. Dit is het juiste evangelie. Wat hier op die kaart staat, is dat mensen, als ze vermoeid en belast zijn, dat ze komen bij de Heer. Je mag ze geven. Ja. Weet je. En terwijl ik bezig ben, dan mogen ze ook lezen of zo, weet je. Iedereen. Deze mag niet gewoon gevouwen worden. Het mag niet komen in je kast. Het moet in handen van iemand komen. Belooft u dat u dat gaat doen? Doe als Paulus. Breng de onbekende God voor de mensen. Want ze kennen hem niet. Ze kennen hem niet. Je gaat mij moeten maken. Ze kennen hem niet. Maar u kent hem wel. Dus u moet hem brengen naar deze mensen. En soms hoef je niet veel te zeggen. Je komt en je zegt, Jezus houdt van je. Of zomaar niemand houdt van mij. Ja, Jezus houdt van je. Zeg het 3-4 keren. Dan ga je zien dat onder deze woorden iemand gaat bezwijken en zegt, ah joh, je hebt gelijk. Amen. Ga verder, zuster. Alle Atheners nu en de vreemdelingen die zich daar ophielden, hadden voor niets anders tijd over dan om iets nieuws te zeggen of te horen. Hoor dat, zie je? Dus iets nieuws te zeggen of te horen. Dus God weet waarmee mensen zitten. God weet welke groep mensen je naartoe moet. God weet waarmee ze zitten. Dan zegt God, ga, want dan zul je ontdekken wat hun nood is. Ze willen over nieuwe dingen praten. Over nieuwe dingen denken. Ga verder. En Paulus, voor de Areopagus staande, zeide: mannen van Athene, ik zie voor mijn ogen dat gij in elk opzicht buitengewoon ontzag voor godheden hebt. Ja. Want toen ik door uw stad liep en de voorwerpen uw verering aanschouwde, heb ik ook een altaar gevonden met het opschrift aan een onbekende God. Wat gij dan,
zonder het te kennen vereert. Dat verkondig ik u. Zo. Lees die zin nog een keer, zuster. Wat gij dan? Wat gij dan zonder het te kennen vereert, dat verkondig ik u. Zie je? Dus, wat gij dan zonder het te kennen vereert, dat verkondig ik u. Die mensen moeten denken van, Paulus, je babbelaar jong. Ga verder, zuster. De God die de wereld gemaakt heeft en al wat daarin is. Stop. Hij begint al te verkondigen wie die onbekende God is. Nummer 1. De God die de wereld gemaakt heeft en al wat daarin is. Elohim. Hij heeft alles gemaakt. Dat is die onbekende God. Is jouw God een onbekende God? Of is hij een bekende God? Een bekende? Oh. Is hij een onbekende of is hij een bekende? Kom op. Voor sommige mensen onbekend. Ik wil bijna meegaan ermee, maar nogmaals, is je God een bekende of een onbekende God? Zie je die mensen twijfelen? Welke God is jouw God? Is hij onbekend of is hij bekend? Bekend. Sam? Bekend. Is Bijbelstudie, daarom neem ik bekend. Ik ga nog een keer vragen. Is jouw God een onbekende God of is hij bekend? Luister, ik ga je ook vragen waarom hoor. Dus denk niet dat multiple choice hier. Ik rol nog mijn pen. Preciosa? Ik denk voor sommige mensen is hij onbekend, want ze kennen hem nog niet. Maar voor ons christenen, wij kennen hem, is hij voor ons een bekende God. Dat denk ik. Preciosa, is jij wat kan ik padden? Dat heb ik er niet gezegd hoor, weet je. Onze God is een onbekende God. Want wij kennen hem. Hij is niet onbekend bij ons. Hij is onbekend bij de wereld. En wij moeten deze God brengen naar de wereld. Dus onze God is onbekend. Ja, voor ons niet. Is je moeder bekend bij jou? Het zou wat zijn. Iemand vraagt, is zij je moeder? Kijk hier zo. Ja, ik niet. En je moeder geeft je een ferme klap op je mond. Je moeder is bekend bij jou. Maar je moeder is onbekend in de wereld. Je moet niet meer praten over jou. Jij kent God al. God is niet onbekend bij jou. God is onbekend in de wereld. Dus deze onbekende God moeten wij brengen. Ik wil ook nog een keertje een flyer maken. Ik weet niet wanneer. En dan ga ik ook schrijven. Luister, er is een onbekende God en deze doet wonderen en tekenen. Je gaat zien hoeveel mensen nieuwsgierig gaan zijn. Ze gaan nieuwsgierig zijn, want ze willen weten, welke is deze? Hè? Die hinders bijvoorbeeld zijn maar 30 miljoen goden, dus er komt eentje bij. Een onbekende God. Maar hij is bekend. Amen. En nummer 1, hij is de God die de wereld gemaakt heeft en al wat daarin is. 2, zuster, gaat u gang. Die een Heer is van hemel en aarde. Oké, stop even. Die een Heer is van hemel en aarde. Welke vrouw wil geen Heer hebben? Sarah heeft de man Heer genoemd. Heer! Tegenwoordig, als je trouwt met een vrouw en je vraagt een vrouw, kan je me Heer noemen? Dan zegt ze, oké, luister, hier eindigt het. Het is net begonnen, hier eindigt het. Nee, ze wil je Heer noemen.
En vooral als je geen Heer bent. Vooral je hebt geen bloemvoeder gebracht, dus dan gooi je dat. Nee. Het wordt moeilijk. Heer. Maar luister, laat me één ding zeggen. Tegenwoordig wat de man ook doet, het wordt moeilijk voor de vrouw om een Heer te doen. Maar hij is Heer. Maar hij is Heer van de aarde. Maar deze God van ons is Heer van het heelal. Van hemel en van aarde. Hè? Gaat u gang, zuster. Woont niet in tempels met handen gemaakt. Oké. Hij woont niet. Dat is die God. Die onbekende God. Hij woont niet in tempels die door handen gemaakt zijn. Hey, kom op man. Wat is betere woningen? Die tempels die door handen gemaakt zijn. Ga naar de geschiedenis van India. Weet je hoeveel tempels nu bloot staan en daarin wonen de tijgers. Hey. Voor zover ik weet het, misschien weet u dat. Maar voor zover ik weet heb ik nooit gezien of gemerkt dat een kerk omgebouwd is tot een dierentuin. Misschien hoor, ik weet het niet. Weet u dat misschien? Maar de tempels in India, daar wonen de tijgers nu. Hoe kan het? Het is toch een tempel geweest van goden? Dus dat wil zeggen, ze hebben hun goden niet vereerd. De tempel, de synagoge in Israël, die gaat nog gebouwd worden. En wanneer het gebouwd wordt, zal het gebouwd worden op de berg. Weet je, is het de Sinaï? Ik ben even vergeten. Maar daar zal het gebouwd worden. Weet je wat ze nu daar hebben? Hoe heet het, zuster? De berg? Weet je niet meer? Ja? Sion is het, ja. Sion. Weet je wat nu op die plek zit? Wie weet? Nee. Je gaat schrikken. Ja, wie? Nee, iemand zei iets hier. Ja, tuurlijk. Greppie. Alleen wat dode mensen liggen daar nu. Waar die tempel gebouwd moet worden. Maar daar komt Jezus terug. Er is een poort daar. En die poort gaat niet open. Maar met opzet hebben deze moslims graven van gemaakt. Ze hebben dode mensen daar gezet om het bezet te houden. Maar weet je wat zij denken dat ze het bezet houden? Te bestemde tijd zal de Heer komen en alles wegvagen. En daar zal de tempel komen. Want Jezus komt terug. En hij zal via die poort terugkomen. Zie je? Hij is het die niet in tempels woont door handen gemaakt. Wij wonen in een huis en dat schreef van mij. Kijk maar uit hier, zie ik ons mooi. Eén storm, echt een grote storm. Of laten we zeggen geen storm, maar gewoon een overstroming. Voordat je denkt, jij vlucht met een boot weg, dan is die boot beter dan je huis. En je huis vervalt. Brrr. Maar in de hemel kan geen storm komen. Want in tegendeel, als een storm komt, zegt de Heer, ga rusten. Ga verder, zuster. Alsof hij ook deed. 25. En laat zich ook niet door mensenhanden dienen. Oké. Dan lijkt het vreemd, hè? Hij laat zich niet door mensenhanden dienen. Hij heeft de mens gemaakt, maar hij staat boven de mens. Wij zullen onze handen opheffen. Hoe sterk zijn onze handen? Wie weet het? Wie weet hoe sterk ze zijn? Niemand? Krachtig nog? Weet u dat? Hoe sterk is uw arm? Huh? Wie weet het? Kom, praat. Het is Bijbelstudie. Je mag fouten maken. Huh? Hoe sterk is het? Laat me je vertellen. Wij hebben knikkende knieën. En we hebben slappe handen. Is sterk nog? Slappe handen hebben we. Hoe kan je God dienen? Met die slappe handen.
Maar hij geeft ons kracht. Ga verder, zuster. Alsof hij nog iets nodig heeft. Alsof de Heer iets nodig heeft van jou. Wat heeft de Heer van jou nodig? Zuster Jette, wat heeft hij nodig van jou? Je hart nog? Laat me één ding zeggen. God heeft niks van je nodig. Hoor. God heeft niks van je nodig. God stelt je voor een keus. God zegt, als je bij mij wil zijn, dan moet je me een ziel geven. Want ik heb het gegeven aan jou, je moet het teruggeven. Dan kan je ook zeggen, meneer Wani, ik wil niet Heer, ik geef het niet meer aan u. Dan zeg je, oké, hou het. Maar dan blijf je ook waar je bent. En dan kan je feest vieren met die duivelen. Maar als je zegt, Heer, hier ben ik geef mijn ziel, ik geef mijn geest, ik geef mijn hart aan u. Dan zegt hij, oké, dan kunnen we zaken doen. De Heer zegt, breng de hele tiende naar de voorraadkamer. En jij zegt, nee, ik breng het niet. Dan zegt hij, is goed. Dan kan ik je niet zegenen. Nee, God is simpel. En dan kan ik op, ja, breng het hier. Als je wil, hoef je niet te brengen. Dan zouden mensen rennen. Nee, God zegt, breng. Ga je brengen? Ja, je wil niet brengen? Oké, sorry, bla. Zo is God. God is echt als je ziet. Als niet dat je paya klasje, bloka klasje, paya klasje. Je hebt het kapot gemaakt, jong paya. En als je te veel gaat kletsen in die winkel. Omo sardin over dat en omo sardin dit sardin zeg kijk. Wat is sardin? Weg. Daarom paya. Zie je? Ja, klets te veel. Zet dat ding terug, ga weg naar andere kant. Zie je? Hij laat zich ook niet door mensen aan het dienen, alsof hij nog iets nodig had. Hè? Ga verder, zuster. Daar hij zelf aan allen leven en adem en alles geeft. Zie je, leven en adem heeft hij gegeven aan ons. Hij komt niks tekort. Hij komt niks tekort. Daar we hier zitten, we ademen, is genade van God. Ook al heb je wat mankementen in je binnenste, weet je, je adem, wees God dankbaar. Sommige mensen wanneer ze ademen, dan word je gesnurkt, je wordt gegrond. Weet je, sommige mensen ze ademen zwaar, wees God dankbaar, je adem. En sommige mensen wanneer ze ademen, worden je burger. Wees God dankbaar. Sommige mensen kunnen niet meer door hun neus kijken, zie je de hele dag. Wees God dankbaar. Want je neus is verstopt. Wees God dankbaar. Hij geeft adem en liefde. Sommige mensen wanneer ze slapen, weet je, dan. Ik ben vaak op kamp gegaan, dus ik ken niet zo goed. Dan slapen ze, maar plotseling hoor je niet. Dan denk je, deze snurk niet. Maar die tong is naar achteren gevallen en eindelijk binnen bevallen, ik ga je dood. Dan denk je, hé, wat gebeurt hier? Hij denkt niet. Want die tong is naar achteren gevallen en het is niet. Verstikking. Want dan kan je niet meer ademen toch, weet je, je kan een tijdje wel je adem inhouden, maar daarna. God is er die adem geeft. Dus als hij die tong niet weghaalt, had ik aan het doen. Hij heeft uit één enkele het gehele menselijke geslacht gemaakt om op de ganse oppervlakte der aarde te wonen. En hij heeft de hun toegemeten tijden en de grenzen van hun woonplaatsen bepaald. Dat zij God zouden zoeken, of zij hem Opdat zij God zouden zoeken, of zij hem al tastende vinden mochten. Hoewel hij niet ver is van ieder van ons. Stop. Zie je, hoewel hij niet ver is van ons. Maar dit kan een beetje confusion brengen, hè? Want hij heeft, de Bijbel zegt, hij heeft uit één allen gemaakt die op deze aarde wandelen. Maar er staat geschreven in Genesis dat God Kain gezegd heeft, niks gaan ze hier kunnen doen, Kain. Want Kain zegt, als ik daar naartoe ga, gaan ze me doden. God heeft meerdere mensen gemaakt.
Maar wat bedoelt de Bijbel hiermee? De Bijbel bedoelt hiermee dat dit volk het volk van God is. Het volk van God. Hij heeft anderen gemaakt, maar deze moesten hem dienen. En zij hebben het niet gedaan. En toen is Paulus naar de heidenen gegaan. Maar er waren andere mensen. Daarom praat de Bijbel in Johannes, dacht ik ja, over ingeënt worden op die boom. Op die stam. En daarom kunnen mensen, hoe noem je dat, inenten. Terwijl je een sinaasappelboom hebt, heb je gewoon uit zijn zij. Oculeren? Ja, oculeren, ja sorry, oculeren. Zie je Cirolano komen of een andere vrucht. Weet je, mensen zijn slim hè. God heeft het gedaan. God heeft gezegd in Johannes 15, ik ben de ram en gij zijt de wijnstok. Nee, Oh! U weet het. Ik ben de wijnstok en gij zijt de ranken. En hij zegt, elke rank die niet vrucht draagt, wordt afgehouden. Met andere woorden, we kappen je eraf. En dan wij zetten een ander op. Daarom op die boom zie je een Blakkaman, zie je een Jood, zie je een Hindoestaan, zie je een Chinees, zie je die Douglas, zie je van alles. Een Chinees. Eén grote boom met allerlei talen. Maar God zegt, als jij niet duwt, word je ook weer weggekapt. En niet gewoon weggekapt, je wordt in het vuur gegooid. Want je bent droog. En voor vele mensen die wat vuil gebrand hebben in Suriname, als je takken zet, hoor je hoe het brandt. Hey, alle zonden ontploffen. Hey. En dan voel je het ook. Daarom bleef op die boom in de naam van Jezus. Dat is de onbekende God die ik wilde brengen voor u vandaag. U dient de God die u kent, maar hij is een onbekende God voor de wereld. Dus die onbekende God moet u brengen naar de wereld. Amen. Zijn er vragen? Want niemand heeft een vraag gesteld. Wat is zo interessant? Of bent u moe? Wilt u slapen? Of wat is het eigenlijk? Hebt u alles kunnen catchen? Of zegt u van nee, pastor, ik heb vragen? Wie een vraag of vragen? Is het heel duidelijk? Ik weet dat het vragen zijn. Je gaat hier eentje gaan beginnen voor z'n dingen allemaal. Ja, ik kom er zitten hier even. Maar als ik hier over wie zou praten, zo gaan jullie alle naar daar toe. Pastor, wie? Ik ken het, je moet het meemaken. Je hebt er nog niet meegemaakt. Ik ga dit weer behandelen. Wie? Ik kom dus. Als mensen horen wie, ze komen allemaal, ja pastor, we komen luisteren. Want het is ergens, het triggert mensen nog. Want ze zijn erin geweest. En dan komen ze luisteren als van, oké, weet je. Maar interessant. En als je niet oppast, hebben ze niks te maken om je zo om wie te krijgen. Maar als het om deze dingen gaat, Jezus, weet je, dit is het belangrijkste. Dit. Amen. Zuster Patricia, u wilt doen. Ik heb in de Bijbel gelezen over de heilige ontslapenen in de Heer. Hoe zit het met hen die zeg momenteel dan in de Heer zijn gestorven? Want de heilige ontslapenen in de Heer zijn Abraham, Isaac, Jacob en hele in de Bijbel. En ze zijn de dienende geesten. En hoe zit het dan met degenen die in de Heer nu zijn en die ontslapen zijn? Want dat is ook het geval waarom mensen de doden eren. Ik wil weten hoe het eigenlijk zit. Kijk, ik ben ook bezig daarmee nog om te zien waarom mensen doden vereren. Ik weet dat, maar ik wil dieper gaan. Ik ben bezig met de Heer. Maar heilig ontslapenen in de Heer, die zijn mensen die Christus hebben, of hadden, want ze waren in leven, en die in Christus gestorven zijn. Als u mij vraagt waar ze zijn, weet ik het niet.
Maar wat ik u zeker kan zeggen, wanneer de opstanding er is, dan zullen ze uit de graven komen. Dus ik denk dat ze daar zijn. Maar ik weet het niet. Dat kan ik niet met zekerheid zeggen, maar ik weet dat ze van daaruit komen. Want de Bijbel zegt, zij die ontslapen zijn in de Heer, die zullen als eerst opstaan. Van waar ze begraven zijn. Want de Bijbel zegt, er zullen komen uit de zee en noem maar op. Dus overal waar ze gestorven zijn, zullen ze komen. Dus als je het mij vraagt, zijn ze ergens in een kerker of zo, weet ik. Dus daar durf ik niet over te praten. Maar ze zullen uit de grond komen. Maar de anderen zullen daar blijven. Totdat de tijd komt voor Satan om hem te veroordelen. En dan zullen die gaan richting het vuur. Maar de heilige ontslapenen zijn mensen die ontslapen zijn in de Heer. Want in de laatste dagen, of in de eindtijd, dan zal God deze mensen, niet allemaal, 144.000 zal hij gebruiken. En dat zijn 144.000 mannen, wat moet u weten. Er zijn geen vrouwen erbij. Mannen. Alleen mannen. Die nooit een vrouw gekend hebben. Niet laten. Bij hier hoe vaak. Hoe vaak? Dus er zijn geen vergaderingen hier. Nee. Hier, God vindt niemand hier zo. God gaat gewoon voor jullie boeken. Ik kan hier niet. Zie je? Waarom zullen 144.000 mannen zijn die nooit een vrouw gekend hebben? Nooit iets verkeerds gedaan hebben. En zij zullen het evangelie brengen. Ik hoop niet dat je er bent, maar als je er bent, luister naar ze. Luister en zie mij nu staan, maar zie me ook daar staan. Als je toch gebleven bent. Want anders gaan ze je hoofd afhakken. 144.000. Die overgetuigen zeggen, 144.000 is voor hun. Weet je, die overgetuigen zijn fout. Want je praat over die 144.000, maar wat about you? Dus jij verkondigt voor 144.000 het eeuwig leven. En jij hebt niet, zijn zieke mensen. Zieke mensen. Ja, dus jij weet niet dat je behouden bent, maar die 144.000 wel. Hé, stop met die boeken. Stop met die boeken. Dus zusters, dat is uw antwoord. Deze mensen zijn mensen die ontslapen zijn in jullie leven. Ja? Mensen zeggen van dat ze, ik weet het niet passen, dat ze Abraham in de hemel hebben gezien. Allerlei verhalen gaan rond. Van dat ze de heilige in de hemel hebben gezien en noem maar op. Dus net als wat u zegt van, ze moeten eigenlijk, ze worden dan opgenomen door God. Dus ze liggen eigenlijk nog daar. Ja, maar weet je wat zuster, ik begrijp wel. Kijk, God toch, wanneer ik iets wil uitleggen, wanneer ik iets wil duidelijk maken, kan God de tijd van Abraham gewoon voor je halen. En je leeft erin. Dat kan God. Hij brengt het voor je. En dan zie je bijvoorbeeld, oké, ik ben te ver, Abraham. Je oma is overleden. En eigenlijk wil je weten wat je tegenhoudt, wat je tegenwerkt. En God zegt, het ligt bij je oma, ga bidden en vasten. En nu ga je bidden en vasten. Dan brengt God jou terug naar die tijd van oma. Hoe kan dat? God alleen kan dat. Dan ben je in die tijd van oma en dan zie je alles wat oma doet. Dan zeg je, dan zie je oma bezig met die slang. Ze is bezig om iemand te baden en noem maar op. En dan sta je op. Hé, mijn God, ik heb het gezien. God heeft niet jou naar die tijd gebracht. God heeft de tijd teruggebracht voor jou. Om te zien. Alleen God kan. God kan de hemel naar jou brengen. Hij kan de hel naar jou brengen. Om te zien hoe het gaat zijn. Ik heb mijn zoon gezien op zijn 50-jarige leeftijd. Hij is nu 9 wordt 10. 50 jaar pyjama. Ik lag op bed, ik was oud, heel oud. En ik kwam, young handsome, een sharp boy man. Ja, hij was 50 jaar. Nou, hoe gaat God mij hem niet laten zien, fysiek? Dus dat wil zeggen, ik ga leven. Ik ga het woord van God verkondigen. Hij heeft het gebracht. Hoe kan God mij de toekomst wijzen? Hij kan het aan jou wijzen. Maar hij kan het verleden ook terughalen voor jou te zien. Alleen dat je weet hoe je moet bidden. Want dingen die in het verleden gebeurd zijn en er is niet afgerekend mee, heeft nog invloed op jou. Jawel. Ja. Want gisteren ben je naar bed gegaan met iemand, een verkeerde persoon.
Na 9 maanden zullen we zien. Dus toen en nu. Baby. Jawel, het is 9 maanden geleden gebeurd toch? En je denkt, oh niks gebeurt, niks. Plotseling groeit er iets. Het is eerder gebeurd, dus nu heeft het nog invloed op jou. 9 maanden lang loop je misschien te kotsen. En het remind jou van, En dan ga je niet verbergen. En dan ook al wat je zet om het te bidden. Toch plotseling kijk je zo. Iedereen vraagt, wat is er aan dat? Wel een beetje kramp. Terwijl ik daar ben. Mensen mogen niet zien. Zie je? Dus, er is een actie en er is ook een reactie. Onthoud het. Ja? Hoe zit het met die mensen die 2 waren, dus die worden geboren met 2 waren, dus sommigen met 2 onderstellen. Hoe zit het daarmee, pastor? Die mogen niet trouwen, Mattheüs 19 staat. Wie had Mattheüs 19 vers 19? Die is voor mij gestuurd en ik schrok wel van die gewoon 2 onderstellingen. Ja, heb je niks op, je hebt nog niks gezien. Jawel, je hebt nog niks gezien. Die mensen zijn bastards. Mattheüs 19, vanaf vers 19. Halleluja. Nee, vers 9. Sorry, vers 9 moet ik zeggen hoor. 19. Ja. Hoofdstuk 19, vers 9. Ik zei 19 hè? Ja, Mattheüs 19, vers 9. Luister. Doch ik zeg u, wie zijn vrouw wegzendt om een andere reden dan hoererij en een andere trouw pleegt echtbreuk. De discipelen zeiden tot hem, indien voor een man de zaak met zijn vrouw zo staat, is het niet raadzaam te trouwen. Doch hij zeide tot hen, niet allen vatten dit woord, alleen zij aan wie het gegeven is. En dan komt het. Er zijn immers gesnedenen die zo uit de moederschoot geboren zijn. Wow! Er zijn gesnedenen die zo uit de baarmoeder gekomen zijn. Zoals je het zegt, 2 geslachten. Sommige mensen worden geboren met een vrouwelijke en een mannelijke. Sommigen worden met 2 mannelijke geslachten geboren. Anderen worden geboren met een vrouwelijke geslacht en het is dicht. Hé, als jij bent vrouw, wat doe je? Je zo goed dat er nou wat je op is. Ja, sommige mannen worden geboren en het is weer kijk alsof het gebrand is, weet je. Dus allerlei vermengsels. En luister. Zie je, ik zeg het niet, het is de Bijbel. Er zijn immers gesnedenen die zo uit de moederschoot geboren zijn. En er zijn gesnedenen die door de mensen gesneden zijn. Dat is de chirurg. De chirurg zegt, oh, je wil man worden? Oké, is goed. Dan zetten we een pipi lang koos voor je. Wil je vrouw worden? Oké. Dan zetten we iets anders voor je. Ja. Je toch? Of weet je dat niet? Zie je, dat gebeurt. Je ziet een man, plotseling, weet je, plotseling zie je met dameskleden rondlopen en weet je, vrouwenstem gaat, alles, maar die Adamsappel blijft. Weet je, hij heeft een transplantatie gedaan en hij is vrouw geworden. Als je geen van beiden wil zijn, kan je tegenwoordig ook een X op je ID zetten. Ja, tuurlijk. Doen ze ook. Weet je, dat is wat ze doen. Mensen, u bent allemaal echt hier, want ik kan niet komen kijken natuurlijk. Maar, u bent allemaal echt hier? Nee, het is twijfelachtig. Bent u echt? Bent u echt, mensen? Ik ben Dus een chirurg is niet bijgekomen, toch aan de pas gekomen. En de derde, kijk, er zijn immers gesneden die zo uit de moederschoot geboren zijn. Er zijn gesnedenen die door de mensen gesneden zijn. En er zijn gesnedenen die zichzelf gesneden hebben. Weet je wie? Paus. Pater zegt, hij gaat een celibaat leven leiden. Hij is zelf gesneden. Natuurlijk,
Als ik zeg gesneden, dan denk je dat hij het wegsnijdt. Nee, in tegendeel gebruik je voor jongens. En voor de zeur. Die staat niet op. Dus hij heeft zichzelf gesneden door te zeggen, ik ga niet trouwen. Wie heeft dat gezegd? Wat zegt de Bijbel? Als jij niet brandt van begeerte, moet je trouwen. Nee, brand is niks. Als jij onbrand, dat kan nog gewoon. Dit is een bosbrand. Heb je niet gemerkt dat bosbrand, hoe noem je ze, die brandweerlieden, ze kunnen het niet blussen, zoveel water, en door fire op. Sommige mensen zijn zo goed. Ook al kom je als pastor en zegt, in de naam van Jezus, stop en doe. Ik geloof van je niet. Nee, alsof jij olie gegooid hebt op het vuur. Als jij ontbrandt van begeerte, trouw. En trouw met de juiste brandweerman. Ja toch? Trouw met de juiste brandweerman. Je moet je aspirant brandweerman nemen. Want dat kan het gewoon. Niks helpen. Dat je ervaren brandweerman moet hebben, weet je, als hij staat. Om mijn bullen zin. Als je aspirant jongen brengt, hij gaat je problemen geven. Ik zeg het je. En hoe zit het met Jabes dan? Ja, wacht, ik kom bij Jabes, laten we het even afmaken. Die zou uit de moederschoot geboren zijn en zijn gesnedenen die de mensen gesneden hebben. En er zijn gesnedenen die zichzelf gesneden hebben. En luister, ter wille van het koninkrijk der hemelen. Die het vatten kan, die vatten het. Deze mensen mogen niet trouwen. Dus als je twee geslachten hebt, ik zie het niet, maar als de Heer mij openbaart, want misschien zit je hier zo blij om mij heilig, maar wat dan heb voor mij? Laat de Heer je helpen. En ga niet vechten, want je mag niet trouwen. Jammer. Hoe gaat het zijn, zuster? Je gaat straks trouwen met een man. En je weet, voor het huwelijk mag je geen gekke dingen doen, weet je. En dan spaar je dat, je houdt het vol mooi alles. En je bent getrouwd, nu mooi, weet je. Zo'n lange jurk, bijna een kilometer lang, alles. Je gaat in de limousine zitten en nu kom je in je hotel. Honeymoon, wittebroodsbeestjes. Luister, en nu moet het gebeuren. Beroep is zaken, luister, alle broeden branden niet. De brengen een bron direct. En dan zie je van, ja, wat is er aan dat, ja? Ja, ik weet het niet hoor, maar het is de geboorte. Sjaak niet niks. Wat doe je? Alle broden branden. Dus niet voor eentje beschuit hoor, weet je. Vele mensen hebben dit gehad. Daarom ga je een tip geven voordat je trouwt. Zet je hand wel in de broek. Haal het sneller. Ja, je moet weten. Maar dat betekent mijn pastor, dat wordt niet eerder gezegd, weet je. Ja. Maar het wordt moeilijk als je gaat zoeken, voelen, dan weet je, kun je verder gaan dan iemand. Maar je ziet een pastor, dat moet weten. Hou hoort je. Maar er zijn vele mensen die geboren zijn met de afwijking. Die mogen niet trouwen. Hoe kan je trouwen met iemand die een waterhoofd heeft? Dus terwijl hij loopt moet iemand het steunen, dat je wel. Mama hoor, want er mama hoor. Ga je trouwen met hem? Of een man komt en zo'n pal. En dan komt hij. Schatje, hoe gaat dat? Schatje, je trouw. Oké, kaya naman loto dat perfect. Weet je. Het is een afwijking, je kan niet trouwen met hem. Ik kan meer voorbeelden geven, maar ik ga het hierbij houden.
God beschermt ons. Dat is toch absurd. Mensen, kijk, deze dingen worden niet verteld in de kerk. Mensen vinden het taboe. En dan wanneer ze getrouwd zijn, dan komen ze voor komst in de pastor. Ik weet niet, ik ben al 2 jaar getrouwd, maar ik weet niet wat met mijn man aan de hand is. Of ik weet niet wat met mijn vrouw aan de hand is als pastor, maar er gebeurt niks. Ja. Ik ken mensen, ze zijn getrouwd met hun vrouw. En al een jaar hebben ze geen gemeenschap. Het ligt bij die vrouw. Want die vrouw heeft iets meegemaakt. En ziet het als trauma gehouden, omdat ze niet gekomen zijn. En dan wordt die man er diep van. Gaat hij het volgen? Nee. Ja, hij gaat het volgen, als hij dit. Ja, altijd. Je moet bidden voor zijn vrouw. Je hebt sommige vrouwen natuurlijk, ze hebben hun man, maar ze hebben niks aan die man. Bidden. En dan komt dit. In de naam van Jezus. Ga niet uitschelden. Ja, je ziet er zo sterk uit, maar je bent zwak hoor. Nee. Bid voor hem in de naam van Jezus. Want wie weet, wil God jou gebruiken, dat hij nu gaat opstaan. Weet je. Want hij heeft lang genoeg gebogen voor de Heer, maar nu moet hij wel zijn handen opheffen. Halleluja, prijs de Heer. Amen. God is goed. Amen. U zal nog een vraag stellen. Is er nog een vraag daarachter, mensen? Zuster Patricia? Ja, die van Jabes. Jabes' moeder was toch ook van de andere kant. Was toch ook eigenlijk een boer. En hoe zit het dan met Jabes? Toch ook een bastaard, maar hij diende God. Hij was eigenlijk onder de salving van de Heer. Dus hoe zit het dan daarmee? Nee. Het is eigenlijk een bastaard. Ja, nee, maar dat mag niet. Bastaards mogen niet in de kerk komen. Ze mogen niet in de gemeente komen. Het staat geschreven in Deuteronomium 32. Ze mogen niet komen in de gemeente. Maar het is genade tijd. Het is genade tijd. Jezus Christus is gekomen. Toen mocht het niet. Maar nu kunnen ze komen en dan geven ze hun leven aan de Heer en ze zijn gered. Jabes, die heeft gemerkt dat zijn leven bergafwaarts ging. Omdat zijn moeder geschreeuwd heeft tijdens de bevalling. Pijn! Zo zal je heten. Want Jabes heeft de pijn gegeven. En Jabes groeide op. En de dingen gingen niet. En toen is hij gaan bidden. Heeft God hem geopenbaard wat het is. En toen heeft hij gezegd, Heer, dit kan niet. Heeft die dingen verbroken. En toen werd Jabes een rijke man. Zo moet je de dingen gaan zoeken. En wanneer de Heer het heeft geopenbaard, dan is de kracht daarvan verdwenen. En dan ga jij opreizen in de naam van Jezus. Amen. Zo ook met Benjamin. Rachel schreeuwde, Benoni. Dat betekent pijn. Maar zijn vader stond net daar. En die vader heeft gezegd, geen zins Benoni. Maar je zal heten, zoon van mijn rechterhand. Zoon van mijn rechterhand. Benjamin. Dus papa heeft dat woord van mama verbroken. Daarom papa's, wees bij de bevalling. Wees bij de bevalling. Sommige vaders in plaats van de man naar de man kan bevallen, man naar boe. En dan weer zo. Mama. Hij valt. Ik ken een jongeman, een vriend van me, hij stond naast de kast, zoals hier. Hij stond en zijn vrouw moest bevallen en hij stond tussen de kast achter hem en hij stond hier zo te kijken. En zij denkt, hij staat lang vrouw bevallen. I'm flow. Ik zeg het je. Nee, als man moet je dan zijn. Wanneer mama iets verkeerd zegt, breek je. In de naam van Jezus. Amen. God is goed. Amen. Dus dat is het. Wie? Nog een vraag? Is Bijbelstudie mensen? Kom maar van, maar interactie. Een laatste. Niemand? Zuster Gabriel had die vraag? No. Nee? Zuster Tietje had die vraag? Oké, dan moeten we stoppen. Dus kom nog op de antwoord die zeer afvraag is om ja te zeggen. Kom, laten we even gaan staan. We gaan het offer geven. En daarna gaan we afsluiten.
Er gebeurt veel in de wereld, mensen. Je moet naar het nieuws kijken. Echt. Kijk naar het nieuws. Yes.